In streekpark Kienhoef in Sint-Oederode wordt een vlindertuin aangelegd. Het is een initiatief van Michelle van Asperen uit Veghel. Haar plan maakte veel mensen enthousiast. Niet alleen de eigenaar van het streekpark, maar ook de gemeente Meijer-Rijnstad die geld beschikbaar stelde. Michelle is blij dat ze haar plan kan uitvoeren. We willen eigenlijk zorgen dat er gewoon een mooie plek is waar de insecten terecht kunnen. En heel gevarieerd. Dus we hebben een heel gevarieerd landschap wat we eigenlijk willen aanplanten. Dus eigenlijk van alles wat. We hebben een mooi bloemenmengsel van de Kruidhoek hebben we kunnen aanschaffen die we hier mooi gaan inzaaien. En dus ook de fruitboompjes die je daar al kunt zien staan. Dus we hebben twee perenboompjes staan en een appelboompje. Dus het is heel erg gevarieerd, waardoor er ook echt verschillende insecten op afkomen. Dit is hertzooi. En die staat speciaal. Het is een groenblijver, blijft laag. Er komen grote gele bloemen in. En die door zijn kleur trekt hij heel veel insecten aan. Ik vind het mooiste is dat er echt mensen zijn die daaraan mee willen helpen. Het mooiste vind ik ook dat mensen steeds bewuster worden van hoe belangrijk de natuur eigenlijk is. En ik denk dat het ook wel heel erg mooi is om te zien dat zo'n gemeente als onze gemeente dit ook echt heel erg ondersteunt. Gemeente Meijer-Rijnstad heeft ons het leefbaarheidsbudget, de subsidie daarvoor gegeven. En ik heb heel veel hulp gehad van Martijn Buskens, die ook ons heeft geholpen met van wat gaan we nu aanplanten? Wat gaat er nou voor zorgen dat wij de dieren het beste kunnen helpen? We hebben onder andere ook rozen. We hebben bij de bosrand hebben we mooie rozen staan. En niet alleen voor de vlinders en voor de bijen zijn we dus bezig, maar ook voor de kevertjes die dat aantrekt. En eigenlijk is dat ook weer goed voor de vogels en voor de vleermuizen. Nou, ik ben aangekomen toen de grond al ongeploegd was en we waren al begonnen met mooie plantjes plaatsen. En daar zijn we nu bijna mee klaar voor dit stukje. Verschillende planten. Struikjes, denk ik. Carlo? Bob. Noem de naam eens. Welke? Van de soorten. We hebben hier rozensoorten in staan. Rosa canina, rosa rubiginosa, rosa canina had ik al gezegd. Ja. En rugosa. En arbeidjes? De canina is de rozenbottel. Maak je jam van. Van de rugosa kun je ook jam maken. Maar die andere niet. Oh. Maar het is puur de bloemen voor, ruikt u lekker, trekken insecten aan. Veel bijen, hommels wat minder, maar vooral veel bijen. Het is gelukkig een heel mooi groot stuk inderdaad. Dus, en mooi tegenover de moestuin. Dus alle insecten die daar zitten, net zoals bijvoorbeeld de rupsen, ja, die heb je natuurlijk liever niet in een moestuin. Die kunnen we dus dan mooi overplaatsen naar de vlindertuin. En dan hebben ze daar een mooi plekje. Maar heel goed toegen hier. We hebben lekker wat flink wat meters kunnen maken. Van alles gezet. Ik vind het wel lekker om buiten te zijn. En af en toe een buitje, dat maakt niet uit. Dat is helemaal niet erg. Dus. En volgende week dan gaan we de weides inzaaien. Met het vlindermengsel. Dus allemaal inheemse planten die vlinders aantrekken. Want dat is natuurlijk, wordt hem draaid. Het is een vlindertuin. Elk goede initiatief wat hier een plekje krijgt, daar dragen wij een warm hart toe. En zeker als dat enthousiaste mensen trekt, want dat is wat we heel graag zien in het park.